Nintendo fans, welkom bij weer een gloednieuwe Paper Mario video. We zijn bijna aan het einde. Bowser Jr. is door deze deur getrokken. Ik weet niet door wat. En wij gaan checken waar Bowser Jr. is. Want wij hebben de sleutel voor de troonzaal van Bowser. Die is gevonden door Luigi. Want Luigi vindt op een of andere manier alle sleutels voor ons in deze game. En daar gaan we. Oh snap, wat is hier gebeurd? Ik zie hier alweer verknipte Goomba's en zo. Kijk wat hier op de grond liggen. Ze zijn allemaal verknipt. Goomba's en Shy Guys. En oh god. Oh nee, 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 oh nee. Oh, wacht even. Wacht. Ren! Ja, we hadden iets harder moeten rennen, denk ik. Oh, lekker rockmuziekje er weer bij. Woo! Nice! Oh nee! Nee, Olivia is gevangen genomen. Wat is dit voor iets? Een of andere duistere, glibberige hand. En hier wordt Olivia helemaal niet blij van. Nee, dat snap ik. Wat is dit? Het spookt hier serieus in dit kasteel. Oké, hoe gaan we dit doen? Ik heb origantenkracht, jongens. Maar die ga ik even niet gebruiken. Want ik weet nog niet wat ik moet doen. En misschien gebruiken we die dan verkeerd. Dus ik ga maar even gewoon de envelop pakken. En dan zie ik wel wat ik moet doen. Oh. Oké, ik ga dus blijkbaar niet aanvallen. In de envelop staat, probeer vanaf precies de juiste afstand aan te vallen. Niet te ver, maar ook niet te dichtbij. Oké, we moeten dus waarschijnlijk vanuit of de tweede of de derde cirkel aanvallen. Niet vanuit de verste en niet vanuit degene die het meest naast naast dit lindhand of zo staat. Oké, ik ga de vuurorigant gebruiken met dubbele attack power en ik pak nog een envelopje erbij om even te lezen wat hierin staat. Als je te dichtbij komt, wordt het vak weggetikt. Als je te ver weg staat, deelt hij een tegenaanval uit. Zorg dus dat je vanaf een kleine afstand aanvalt. Ik denk dat we goed zitten, jongens. Ik denk dat we goed zitten nu. Kijk, we hebben inderdaad de vuurorigant, maar we kunnen dit niet gebruiken. Want Olivia, die zit natuurlijk nog in deze, in dit lint. Nee. Oké, nu is het duidelijk wat we moeten doen. Geen origantenkracht pakken. Het liefst denk ik dan ook maar geen dubbele power pakken. Alleen waarmee moeten we dan aanvallen? Dat is nog de vraag. Kunnen we gewoon met de legendarische schoenen aanvallen? Of zullen we het met de hamer moeten doen? Ik ben zo bang dat hij me gewoon uit de lucht gaat pakken hè, als ik op hem spring. Oké, let's go. Ik ga het gewoon proberen. Springen, Mario. Ja, dit had ik dus al verwacht. Ja, dat hij me zou counteren. Potverdorie. Ja, hij gaat wel lekker. Oké, laten we dit nog een keer proberen. Ik pak nogmaals een envelopje om even te lezen wat erin staat. Val aan vanaf de tweede ring. Dat is het uiterste bereik van je hamer. Kijk, oké, dus we moeten op de tweede ring staan en inderdaad dan die hamer pakken. Ik pak de legendarische hamer. We gaan hem even een klap op zijn bakkeroni geven. Hoppa. Kijk, die doet 16 HP damage. Nice, hij begint los te laten. Wat we doen, moeten we blijven doen. Oké, Olivia, ik ga je helpen. Hij gaat me vast en zeker weer beetpakken. Ja, 16 HP damage. Oké, ik pak even de double damage knop, denk ik maar. En dan gaan we vanaf hier aanvallen opnieuw met de legendarische hamer. Dan gaan we hem even een flinke klap geven. Komt-ie. Ah, 28 HP damage. Ik time het alleen niet zo heel erg goed. Ja, kijk. Top. Olivia is vrij, jongens. Olivia, daar ben je weer. Olivia zegt, het was daar afschuwelijk. Het was daar zo klam, gets. Dankjewel, Mario. Nou, lekker. Oké, dan gaan we nu denk ik wel de origantenkrachten gebruiken. Oké, wat gaat hij doen? Oké, hij heeft de tovercirkels opeens weggehaald. Gaan we rock, paper, scissors spelen? Serieus, rock, paper, scissors? Steen, papier, schaar inderdaad. Dat moeten we gaan doen. Ik ga sowieso voor de schaar. Ik bedoel, hij is van papier en ik denk dat we hem toch echt door moeten knippen. Dus hopelijk is dit... Oké, we gaan de vouwarmen gebruiken. Steen, papier, schaar geactiveerd. We moeten de vouwarmen gebruiken om steen, papier, schaar te spelen. Druk A op het laatste maat van steen, papier, schaar. Oké, daar gaan we. Grijp hem maar. Zie je de schaar? Druk op de A-knop. Let's go. We hebben verloren. Nee, hij had steen. Oké, nou dan gaan we maar voor steen, jongens. Oh, nee, we moeten weer op schaar. We staan blijkbaar weer op schaar. Ik heb nu gewonnen. Ja, nice. Oké, slaan. Hoppakee. Lekker. Ja, oké, dit ging goed. Dit ging top. Oh, ik deed natuurlijk wel schaar. Maar je moet natuurlijk op steen, papier, schaar. En dan bij schaar moet je laten zien welke je hebt. Maar we hebben nu wel gewonnen in ieder geval. Ik ga nu voor papier, jongens. Let's go. Daar gaan we weer. Steen, papier, schaar. Ah, nee. Hij knipt mij. Nee. Oké, gaan we nog een keer proberen. Nu gaan we voor schaar, jongens. Steen, papier, schaar. Ja. Nee. Nou, we verliezen weer. Laat me nou gewoon winnen.
Wat een random basis dit. Oké, okay, beter winnen we nu. Beter winnen we nu gewoon met schaar. Nou, nog een keertje hoor. Een steen, een papier en het schaartje. Oké, okay, ik pak even twee hartjes en dan ga ik nu weer voor papier. Die bracht volgens mij net geluk. Of was het steen? Hadden we met steen de goeie? We gaan het zien. Ja, kijk, nu hebben we eindelijk weer gewonnen. Kom op. Kom op, Mario. Smack hem kapot. Ah, nog net niet. We moeten nog één keer winnen, blijkbaar. Als je steen, papier, schaar dichtbij speelt, deel je meer schade toe, maar kun je moeilijker verdedigen. Van verder weg zijn je aanvallen zwakker, maar kun je makkelijker verdedigen. Ah joh, dat is niet het verdedigen. We moeten gewoon winnen. We moeten deze gewoon even kapot maken met steen, papier, schaar. 1, 2, 3, yes. Oh, nee. Steen, papier, schaar. Braah. En we winnen. Ja hoor. Hoppakee, we winnen met steen. Appadappadappadappadappadappadam. Later. Oké, okay, dit was echt een beetje geforceerde baas of zo. Ze wilde per se iets met papier doen. En dan dat spelletje erin verwerken. I don't know. Maar goed, hey, we kunnen verder. Olivia is gered en dat is het belangrijkste. Ze knuffelt ons helemaal plat. Oh. Olivia was zo bang en wij schoten haar te hulp, zoals ze nu al zo vaak hebben gedaan. En ik hield me alleen maar muisstil, zodat jij kon blijven mappen met die grote hamer van je. Nou, oh, arme Olivia. Nou, je bent er weer, hoor. Je bent er weer. Weet je wat? Volgens mij voel ik me beter nu. Ik heb alles eruit gegooid. Laten we achter dat groene lint aangaan. En volgens mij zijn we bijna klaar om het tegen mijn broer op te nemen, zegt Olivia. Laten we ons best doen voor al deze snippers die ooit platte schurken van papier waren. Dan zouden ze zo gewild hebben, toch? Ja, deze zijn echt allemaal overleden gewoon hier. Arme stukjes papier. Oké. Hartje erbij. En ik heb het gevoel dat we nu een echte boss battle gaan doen, jongens. Let's go, de volgende deur. We gaan erin. En wat staat er hier op ons te wachten? Ja hoor, hier is het groene lint inderdaad. Dat is Bowser's troon. Maar waar is Bowser? Ja, Bowser... Oh, die hangt daar. Die hangt daar links onderin aan een wasknijper vast. Hij is opgevouwen. Nice. In het begin hadden we Bowser al bevrijd uit het kasteel van Peach. Maar ja, toen was hij een andere kant op gewapperd. En hier is hij dus. Hij zegt, kijk uit. Oké, ja hoor, het is dus een schaar tegen wie we nu moeten. Oh crap, ja, dit is denk ik de meest gevaarlijke baas van allemaal, jongens. De snedige scherprechter, genaamd de schaar. En die zegt, die heb je even goed ontweken. Dat verwachtte ik natuurlijk ook wel van je. Het zou vreselijk saai zijn als alles zo snel afgelopen zou zijn. Waarom ga je niet even door met opwarmen? Ik stuur je mijn nieuwste creatie om je mee te vermaken. Oké, je gaat geen eens zelf tegen mij battelen. Wow! Oh, deze is gewoon helemaal gemaakt van allerlei enemies. Olivia zegt ook, oh gos, die heeft die schaar. Dat ding gemaakt van de gezichten van mensen. Ik kan er bijna niet naar kijken, het is afschuwelijk. En de schaar zegt, veel plezier met mijn collage. Nu weet je precies waarom planten de beste zijn. En waarom dan? Nou, zie je een plant op dat ding? Nee, ik zie inderdaad geen planten. Nou, daarom zijn wij de beste. Oké, ik geloof je. Goed gedaan, jongen. Goed ontweken. Nu mag je weer lekker hier chillen. Dan gaan wij even deze tussenbaas verslaan, jongens. Let's go. Tegen de grote... Oh, collage. Wezen. Wat? Wat gebeurt hier? Het hoofd van Koopa zweeft hier de rol. We hadden die moeten slaan. We hadden die sowieso moeten slaan. Oké, let's go. Nog een keer. We gaan hem gewoon opwachten. Kom dan. Hier! Ah, ik mis alles! Ah, nee! Oké, mijn timing is off, jongens. Het gaat niet goed. Ik moet even aan mijn timing werken. Oké, hij is weer laag. Pakken! Ja! Ja, lekker. Oké, we hebben een stukje bevrijd, jongens. Daar is de volgende. Hop! Nee, ik had hem niet! Wat? Ik dacht echt dat ik hem had. Ik had hem blijkbaar niet. Oh, komen ze nu gewoon tegelijk, joh? We hebben er weer... Oké, we hebben ze allebei. Lekker! Dat was een lekker combootje. Oh, pas op. Hij gaat schieten. Ja, daar komt weer een Koopa-hoofd. Dit is zo lachen, al die zwevende Koopa-hoofden. Hoppakee, nice. En nog één. Hop, no, miss. Pak hem. Ja, lekker. Hey, er zit iemand in. Die zegt, Mario, ik ben het. Dit is Kamek. Dit monsterlijke ding heeft mijn magische vaardigheden overgenomen. Oh, snap. Dit ziet er gevaarlijk uit, jongens. Kamek zegt, pas op. Als je mijn gezicht kunt verwijderen, zou dat deze papieren mislukking flink verzwakken. Probeer de aanval te ontwijken.
en dan mijn gezicht eraf te trekken. En Kamek zegt, ja, ik weet dat het belachelijk klinkt, maar doe het nou maar gewoon. Oké, Kamek, je hebt al vaker gelijk gehad tijdens deze serie. Ik ga jouw advies ten harte nemen. We ontwijken dit. En dan pak zijn gezicht. Trekken! Trekken, Mario! Lekker! Nice. Oké, maar we zijn er nog niet. We zijn er nog niet, jongens. We zijn er nog niet. Ah, hij zit alsnog vast. Ja, we ontwijken hem weer. En hij gaat nog een keer schieten. Die ontwijken we ook. En kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom, Mario. Kom op, Mario. Pak hem. Pak hem. Trek hem eraf. Lekker. Nice. Waarschijnlijk. Auw, deed dat pijn en moeten we dit nog een keer doen? Meestal moeten we het 3 keer doen in boss battles in Mario. Oké, dat is 1. Ja, nu gaat hij nog een keer schieten. Ga je nog? Oh, hij gaat maar 2 keer schieten. Oké. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Ah, trekken! Lekker! Oké. We zijn er nog steeds niet. Hoe vaak moeten we trekken? Potverdorie. Oké, ontwijken die handel, Mario. Let's go. Top. Ja, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Oh, hij is sneller geworden, hij is sneller geworden. Oh, ik druk verkeerde knop. Oké, dit gaan we nog een keer doen. Kom maar, kom maar, kom maar met je magische straal. Ik ontwijk je. Ja, ga je nog een keer? Ik ontwijk er gewoon nog één. Kijk, nu zijn we lekker op tijd. Trek hem eraf, hij is er bijna af. Hij is eraf. Lekker, Kamek. Kamek is terug. Hij zegt, het is je gelukt. Nu is het gewoon een normale, enorme Buzzy Beetle met belachelijk sterke aanvallen. Maak hem snel af, oké? Oké, Kamek. Gaan we doen. Gaan we doen. Komt goed. Laat hem maar lekker draaien. Ja, hij gaat bouncen. Hij bounce me kapot. En dan gaan we hem pakken, jongens. We gaan hem pakken. Sla hem. Ja, lekker. Lekker. Oké, dat stickertje, dat zegel, dat is eraf. Nu moeten we alleen nog zorgen dat hij ons niet te vaak gaat raken. Oh, ja, lekker. Oh, dit was super suf. Ik dacht echt dat hij tegen me aan zou... Of naar mij toe zou bouncen, maar dat doet hij helemaal niet. Ik sta echt veel te ver weg trouwens. Oké, geraakt. Lekker. Nu gaat hij waarschijnlijk naar de rechteronderhoek. Ja, nu hebben we geen last van hem, denk ik. Nee, top. Dan moeten we zo lopen. Ja, nice. Snel, naar hem toe, naar hem toe, naar hem toe, Mario. En smack. Ja hoor. Ja hoor. Lekker. Pak dit hartje maar. Misschien moeten we Kamek ook even bevrijden. Hij zegt, vergeet de schaar niet. Oh, heb je alleen nog een hoofd? Ik dacht dat we hem gewoon zo uit moesten vouwen, net als Bowser. Maar Kamek is ook verknipt, blijkbaar. De schaar zegt, ik had kunnen verwachten dat iets wat van zulke flut onderdanen is gemaakt... geen knip voor de neus waard zou zijn. Maar dat maakt niks uit. Ik neem aan dat je bent opgewarmd. En garde! Oké, kom maar op, schaartje. Kom maar op! Het laatste lint. De baas van het laatste lint. We gaan je pakken, vriend. Het ziet er alleen wel gevaarlijk uit, jongen. De schaar zegt, laten we duidelijk zijn. Ik ga jou helemaal afmaken, maar eerst kunnen we best even wat lol hebben. Het zou immers te makkelijk zijn om je meteen aan stukken te scheuren. Daarom zal ik je een klein voordeel geven. Oh, je gaat stoer doen. Oké, hoe gaan we dit doen, jongens? Ik denk dat we er moeten voor zorgen dat hij ons niet kan knippen. Want als hij ons knipt, dan hebben we echt een probleem. Ik pak de envelop, een kist en daarna sta ik naast hem om hem te slaan. Ik ben heel benieuwd hoe we dit moeten doen. Eerst eens even lezen wat er in de envelop staat. Er staat, let op, gevaar. Zorg dat je die hoes niet breekt. Richt je aanvallen zorgvuldig. Oké. Moeten de hoes dus sowieso niet breken. Dus ik moet misschien alleen maar op hem springen. Dus ik moet hem niet gaan aanvallen met de hamer, denk ik. Ik moet hem down krijgen voordat hij mij kan knippen. Dus we gaan gewoon op hem springen. Ja, nice. En de vijand is aan de beurt. Wat gaat hij doen? Ah! 21 HP damage. Ah, en nu is hij zich omgedraaid. Dus nu moeten we wel de hamer gebruiken, denk ik. Ik durf eigenlijk de superkrachten niet te gebruiken, jongens. Ik ben bang dat ik hem daarmee gewoon sloop. Oké, dus double damage. Ik loop nu naar beneden. En dan moet ik hem nu juist wel met de hamer slaan. Zodat we dus dat bovenste stuk nu niet breken. Let's go, Mario. Kijk, deze is uitstekend. 63 HP damage. Dat is lekker. Dat was een goeie. Ah, pas op. Auw. En de schaar zegt, ja, het is al eeuwen geleden sinds ik een waardige tegenstander heb getroffen. Wat een sensatie. Kom op, laat zien wat je in huis hebt. Komt goed, bro. Komt goed. Oh, snap. Let op de beweging van de schaar en time je aanvallen. Val zijn hoes niet aan. Jee. Hij begint nu inderdaad best wel stoer te doen. Oké, dus we moeten niet de hoes aanvallen. Dus ik moet nu met de legendarische schoenen. En nu met de legendarische schoenen. Ja, spring maar. Lekker. Ja. Hoppakee. Nice. Ja, dit ging top. Dit ging lekker. Super. En we mogen nog een keer. Ja, lekker. Oké dan. Oeh, dit was een hele goede beurt. Nice. Hij zegt, oké, genoeg, het is leuk geweest. Maar je zwakke aanvallen beginnen me te vervelen. Je bent geen knip voor de neus waard.
Oh snap, daar gaat hij. Daar gaat hij. Nu moeten we echt uit gaan kijken. Oh jongens, wat ga je doen? Ik ben voorbereid tot in de puntjes. Bereid je voor op mijn genadeslag. Oh my gosh, dit kunnen we niet overleven hoor. Ik vraag even een hint aan Olivia. We kunnen een schaar niet stoppen met papier. Dan worden we in één klap aan snippers gescheurd. Ik sta te springen om me van een ijskoude kermis thuis te laten komen. We hebben de ijsorigan nodig, hè? Maar hoe? Hoe krijgen we de ijsorigan? Moeten we de toads laten juichen misschien? Ik heb in ieder geval HP erbij, maar voor de rest gebeurt er niet zo heel veel. We moeten de kist openmaken, jongens. En ik vraag me af of ik hem dan ook aan kan vallen. We moeten in ieder geval de kist openmaken. Let's go. Wat staat er in de envelop? Je kunt je niet verdedigen tegen de schaarbladen. Gebruik A om op het juiste moment omhoog te springen. Oeh, dit wordt een ding hoor. Dit wordt een ding. Hier is de kist geopend. En ik ga hem proberen aan te vallen, maar ik weet niet of het gaat lukken. Oh nee. Hij knipt. En hij knipt me in één keer dood. Ik had niet moeten springen. Ik heb gelukkig een one-up. Oh my gosh. Ik had hem natuurlijk met mijn hamer moeten slaan en nu verpest ik het wel. Nu verpest ik het heel erg. Ja, ik heb hem ontweken. Nice. Oh, hij gaat allemaal dingen kapot maken nu. Nee. Oké, jongens, we gaan de ijsorigant gebruiken. Hopelijk gaat dit genoeg damage doen. Anders moet ik weer goed timen. Tovercirkelactie, let's go. Oh, dit is nog spannend. De ijsorigant, let's go. Pak hem. Maak hem kapot. Oh, we hebben hem bevroren. Hopelijk blijft hij bevroren. Ja, hij kan niet bewegen inderdaad. Nice. Olivia zegt, we hebben hem bevroren. Dit is je kans, Mario. Geef hem ervan langs. Oké, let's go. Ik wil in ieder geval de aanswitch pakken. En dan wil ik de hand pakken. Want met de vuurorigant, daarmee smelt ik hem natuurlijk. En dat is niet de bedoeling. Dus we moeten deze zo neerzetten. En dan de draaischijf zo plaatsen. Oké dan. Pakken, Mario. Ah, dit is spannend. Ik hoop dat dit gaat lukken, jongens. De tovercirkel is actief. We gaan hem pakken. We grijpen hem vast. Oh, we moeten hem in de lucht gooien. What? Lekker. Oké, en nu? En nu moeten we slaan. Oké, go. Hij leeft nog. Nee, hij heeft nog 1 HP over. Oh, nee. Nee. Oh, snap. Hoe gaan we dit doen? Gelukkig, de ijsorigant staat er nog, jongens. We moeten hem gewoon even opnieuw bevriezen, denk ik, met de ijsorigant. Let's go. De aanknop. En daar staan we weer. Ijsorigantje. Oh, ik was zo zenuwachtig toen hij nog 1 HP had. Ik dacht, nee, dit gaat het niet worden. Maar gelukkig is de ijsorigant weer paraat, jongens. Kunnen we de aanknop aanzetten en kunnen we hem weer bevriezen. Woe. Lekker. En finishen hem nu gewoon gelijk? We finishen hem nu gewoon gelijk. Yes! Het is klaar met de schaar. Dus geen gevaar. En het lint is nu daar. Dus wacht nu maar. We gaan het lint pakken, jongens. Let's go. Olivia zegt, denk de volgende keer nog maar eens goed na voordat je mijn vriend Mario onderschat. En Olivia zegt, huh? Ja. Nice, Olivia. Lekker bezig. Olivia geeft de genadeklap. En daar gaat hij. De schaar is gone. En alles is weer zoals het was. Alle pampiertjes worden weer gemaakt. Alle Koopas, alle Shy Guys, alle Goombas zijn terug. En ik ben benieuwd wat we met Bowser gaan doen trouwens. Woehoe! Yay! Kamek en Bowser Jr. zijn er ook weer. En die zegt, het is je gelukt Mario. Ik ben zelfs helemaal hersteld. En ik heb zelfs mijn toverstaf nog. En Bowser Jr. zegt, ja, niet slecht. Vader zegt al dat je klein en stom bent. Maar misschien heeft hij het mis. Nu hoeven we alleen nog het groene lintje los te maken. Laten we dit oplossen zoals we dat altijd doen. Met een flinke klap. Absoluut, Olivia. Dat gaan we doen in de volgende aflevering. En dan is Bowser hoogstwaarschijnlijk ook van de partij. Doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal voor meer Pokémon, Nintendo en Paper Mario video's. En wil je mijn live zien gamen? Volg me op twitch.tv/Rikachu. Mazzel!